Een hele goede morgen. Het is vandaag zaterdag. Het is echt heel vroeg. Ik ga naar mijn nagelstylisten. Want het is zwaar nodig zoals je ziet. Ik ga stuk. Ik heb ergens in een nieuw setje. Ik ga gewoon weer lekker van natural natuurlijk. Mijn vriendin is dus gisteren blijven slapen. En ik dacht, ik maak haar niet wakker. Want het is echt super vroeg. En als ik niet wakker ben, maak ik me er gewoon niet wakker. Dus ik ga even snel op en neer hopen dat ze snel klaar is. En dat als ik terugkom, dat ze nog steeds niet wakker is. Dus ik hoop dat ik snel klaar ben. Dat ik even snel een ontbijtje voor ons kan halen of zo straks. Oh, mijn eerst mijn nagels. Oh, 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 oh. Plus, mijn wenkbrauwen beginnen trouwens echt te jeuken nu. Het hoort er gewoon bij. Een beetje schilfers vanaf. Maar ze beginnen echt een beetje te jeuken. Maar ik ben echt zo happy mee. Niet normaal. Mijn nagels zijn gedaan. Ik ben voor de kleur Lady gegaan. Het is echt gewoon heel natuurlijk lichtroze. Zo, ik ben weer thuis. Het is tijd om koffie te maken, jongens. Lekker wakker worden samen. Oké, guys. Het is nu ongeveer 11 uur of zo. Nog best wel vroeg. Wij gaan een film kijken. En wij houden allebei echt heel erg van historische drama's. Dus we gaan Pride and Prejudice kijken. Voor de 100ste keer samen. Hij is begonnen. Oh, net weer boodschappen gedaan. We gaan coconutbad drinken. Oh yes. Oh, dat is zo lekker. Kijk, ik moet eerst zo'n gaatje erin prikken. En daarna doe je zo'n rietje erin. Ja, doen? Ja. Yes, my husband is so strong. Oh, verse coconut from the tree. Yes. Zo strong. Oh, Tarzan. Oh, hallo, Diet Kit is weer aan het eten. Oh, ze houdt zoveel van sla. Niet normaal. Oh yes, Dinari, go for it. Go. Nessim gaat proberen om mij te squatten. We gaan. Twee deze dagen. Doe ik hier op? Ja. Pak aan mijn kop. Ja. Ik heb een brug. Oh, dat is wel laag hoor. Ja. Ja. Ah! Yes. Ja? Ja. Pretty young! Ik zit van mijn been, luister. Tomato! Oh, dat is wel het goede als de gyms weer dicht gaan. Ja. Dan kan ik jou squatten. Maar eerlijk, het voelt toch zwaarder dan 100 kilo in de gym? Eerlijk. Ik doe niet 100 kilo in de gym. Wat doe je dan? 80 of zo. Maar voel ik niet zwaarder dan 80 in de gym? Nee, je beweegt veel meer. Zal ik jou eens 30 liften? Oh nee, dat is mijn pijn. Ga dat dan. Auw! Nee. Wat doe je nou? Een hele goede morgen. Het is vandaag zondag 4 oktober. Dierendag. En Nessie wou dus vandaag even een paar dingetjes halen voor onze katten voor Dierendag. En toen is hij dus naar de dierenwinkel gegaan. Maar dat was echt zo'n lange rij dat hij gewoon weer is teruggekomen en niks heeft gehaald. Ik heb net even mijn vriendin even afgezet. En ik ga weer even richting huis. Dat is de update van vandaag. Hey guys, ik ga waarschijnlijk echt zoveel spijt hebben straks. Maar ik heb het echt heel lang niet gehad. En het is lekker zondag. Maar ik heb dus voor de eerste keer, ik denk in 8 jaar of zo, weer Fristy gehaald. Ik weet niet waarom, maar ik had die echt zo random zin in. Dus even kijken of ik het net zo lekker vind als vroeger. En Fristy hoef je niet te schudden, toch? Nee. Oké. Oh mijn god, die geur alleen al. Ik heb net boodschappen gedaan. Ik ga jullie even laten zien dat ik hem heb gehaald. Dus even, ik kom binnen. Deze man heeft niet eens door te komen. Hey. Ben je serieus? Wat is er? Ik was hier al even hoor. Hey liefie. Slunnetje. Oké, mijn boodschappen. Kijk, dierenwinkel hebben we niet gered. Maar ik heb lekker voer voor hem vandaag. En ik heb een nieuwe bakje. Voor hun water. Kijk hoe cute. Het was ook echt de laatste bij Albertijn. Mensen kopen echt massaal in voor Dierendag. Maar goed, dat is het. Dit is voor vanavond, want ik ga vanavond tortillas maken. En daarvoor heb ik lekker paprika nodig. En uitjes en sla.
tomatensaus. Ik heb al snacks voor Nessie. Hij wil heel graag deze chips weer. Ik heb lekker mini cola blikjes gehaald. Schoonmaakdoekjes. En dan deze sectie trouwens. Ik heb eindelijk weer geurkaarsen gekocht. In ieder geval, deze hele afdeling is voor mij. Ik heb allemaal neutraal producten ingekocht op jullie advies. Nou, wat had het in dan? Het is allemaal met 0% kleurstof en parfum voor mijn huid. Dus ik heb een wasverzachter. En ik heb een wasmiddel voor de witte was. Maar voor de gekleurde was, was die uitverkocht vandaag. Dus heb ik van de Albert Heijn merk deze gekocht. Ook met 0% kleurstof en parfum. Ik heb vanaf nu body cream van Natural. En ik heb zelfs deo van het merk gekocht. Ik heb shower gel gekocht, ook zonder parfum en hypoallergeen. En ik heb BC1 gekocht. Woehoe, dat was het. Wij gaan vandaag tortilla's eten, Nes. Oh. Hoi, Lucas. Ja, we gaan vandaag. Oh, kip. De Lira. Ja, het is maar water hoor. Lekker hoor. Je hebt koolhydraatarm brood nog. Oh, lekker hoor, Lira. Oh, genieten hoor. Guys, het eerste wat ik ga doen, nu ik thuis ben, is dit opruimen. Ik ga weer even lekker de bedden verschonen. Ik ga gewoon alles wassen. Tijd even voor een snelle schoonmaak voordat ik ga douchen. Kan ik daarna lekker op de bank zetten. Kijk, ik heb een bedje van Dina ook helemaal verschonen. Ze zat ook helemaal onder haar. En haar lievelingsspeelgoed. Ik ga helemaal stuk. Deze heb ik ook helemaal gereinigd. Ik heb het gestofzuigd en daarna met die rol erop heen. Kijk dan, ik heb echt een hele rol gebruikt om het schoon te maken. Oké, guys, ik ben weer klaar om te douchen. Ik ben zo blij nu. Zo, klaar met schoonmaken. Mijn huis weer lekker frisjes. Ik ga nu even douchen. Dan ga ik voor het eerst dus deze shower gel gebruiken. Ik ben echt heel benieuwd. En daarna ga ik me dus insmeren. Met deze body cream. En dan ga ik deze deo gebruiken. Zo, ik heb voor het na het douchen even deze pyjama klaargelegd. En vanaf nu ga ik dus even tijdelijk deze parfum alleen gebruiken. Van Juliette Has a Gun. Not a Perfume. Ik vind hem eigenlijk dus helemaal niet zo lekker. Maar deze blijkt dus hypoallergeen te zijn, geschikt voor de meest gevoelige huid. Dus het wordt even mijn to go parfum. Ik heb heerlijk gedoucht. Ik heb ook echt helemaal geen zin in make-up vandaag. Dus het blijft gewoon lekker zo. Het is vandaag weer zondag en we hebben het sinds kort echt officieel. Dat zondag gewoon echt een chill dag voor ons. We doen gewoon echt niks anders behalve gewoon lekker thuis zijn, chillen, samen koken, eten. Gewoon rustig gewoon. Nou, zoals jullie misschien kunnen horen is de eerste was bijna klaar. Een klein minuutje. Snel ophangen. En dan gaat de volgende alvast in. Oké, ik heb net mijn eerste was opgehangen. Ik moet je eerlijk zeggen, ik moet er wel echt aan wennen. Want normaal gesproken ruikt mijn was gewoon lekker. En nu ruik ik gewoon niks. Ik denk van, is dat wel schoon? Maar ja, het is natuurlijk geen parfum meer, wat heel logisch is. Maar ik moet er wel echt aan wennen. Want normaal gesproken, als je kleren hebt gewassen, ruikt het hele huis ernaar. En nu heb ik het effect helemaal niet. Irritant. Oh, ik ben gestart met tortillas maken. Het wordt volgens mij echt een heel nep recept, want ik heb niet eens mais of kaas of wat dan ook. Maar ik ben hier dus kip aan het bakken. Daar komt paprika, uitjes erbij, een beetje van deze kruiden en een beetje tomatensaus. En dan vullen we het lekker zelf met sla en tomaat en komkommer. Fajitas dingen maken dan? Het zijn tortillas, niet fajitas. Oh, waarom kom je erbij dan? Ja, omdat we natuurlijk nog een beetje thuis hadden. Ja! Ik heb hier uitjes gesneden. Er komt nog paprika bij. En we hebben hier allemaal bakjes. En er komt sla in. En wortel. En komkommertjes. Nessum is boos op Dina, zoals je kan horen. Ik ben de kip aan het maken en Nessie is tortillas aan het maken. Ik had het net te zeggen, we missen echt mais, man. Het hoort er eigenlijk wel echt bij. Zo, lekker kip erop. Er moet ook mayonaise. Je bent echt vies. Doe je ook ui? Ik ga het wel doen. Oh yes, vandaag gaan we stinken.
Een beetje wortel. En sla. Oh yes. Oh my god, guys. Het is weer zover. De eerste kaarsen van het jaar. Ik heb even een lekkere theetje gezet. En ik had geen zin om een hele theekan te zetten. Dus ik heb het maar even zo gedaan. Zo. Een stuk later. Maar wij gaan nu even een broodje aanslag maken. Ik kreeg net de vraag in mijn comments wanneer ik weer keto ging doen. Het is vandaag zondag en ik wil maandag dus morgen weer even tijdje keto, hè? Lekker gezond beginnen. Maar ik weet niet of ik keto ga doen, maar gewoon gezonder eten. Ik kijk van mij. Ja, maar je hebt ook niet in een plattebord. We hebben gewoon precies genoeg voor 3 broodjes. En dan is die op. Ja. En dan moet je hem ook niet meer kopen hoor, Nes. Nee, dat is gevaarlijk. Nee, dat is echt gevaarlijk.